Ik doe etnografisch onderzoek. Dat is eigenlijk een onderzoek naar een volk. Dat heb ik eerder gedaan in Jemen. Daar deed ik onderzoek naar jonge, hoogopgeleide vrouwen en hun gatconsumptie. En dat wilde zeggen dat ik eigenlijk met hen de dingen deed die zij ook deden. Winkelen, koffie drinken en ook gatkauwen. Nu doe ik dat eigenlijk ook bij rechters. Die kan je ook zien als een soort volk met heel eigen manieren van doen en denken. Er is een maatschappelijk debat gaande over strafrecht. Aan de ene kant zeggen mensen, rechters straffen niet streng genoeg. Aan de andere kant zeggen mensen, nou ja, streng straffen werkt niet per se. En daarnaast worden sommige bevolkingsgroepen ook te streng gestraft. Ik denk wat hier mist, is een begrip van die alledaagse werkpraktijk. Wat doen rechters eigenlijk? En om dat te bestuderen, schaduw ik eigenlijk rechters. Dat wil zeggen, ik lees de dossiers voordat de dossiers bij hen terechtkomen. Daarnaast zit ik naast hen, terwijl zij de dossiers voorbereiden. En daarna ga ik natuurlijk met hen mee naar de rechtszaak. Wat mij opvalt is de rol van het dossier. Er kan van alles misgaan in de transformatie van een misdrijf naar de papieren werkelijkheid van het dossier. En zo'n dossier bestaat eigenlijk uit documenten die de politie opstelt. Zij praten met getuigen, met verdachten. Ze laten DNA-onderzoek doen. En dat komt dan in een dossier terecht. Dus laag op laag aan documenten. En dat kan het soms moeilijk maken om uit te vinden wat er echt is gebeurd, omdat niet alles zomaar op papier te persen is. Aan de andere kant, zonder dossier is er geen rechtszaak. Uiteindelijk is de academische wereld een vrij plaats. Je kan er met elkaar oneens zijn, je kan hoogoplopende discussies voeren. Als je een goed punt hebt, vind je een publiek. En daarnaast hebben we heel erg leuke leessessies met geweldige collega's. En in die leessessies lezen we dan behoorlijk theoretisch werk. En hebben we daar discussies over. En elke keer als ik daarvan terugkom, denk ik, dit is waarom ik academica wil zijn. Dat het gesprek slimmer is dan wij allemaal apart. Ik denk dat sociale theorie en sociaal-wetenschappelijk onderzoek een enorme rol speelt in Nederland. Ideeën over wie er wel bij hoort of wie er niet bij hoort zijn in Nederland gestoeld op sociaal-wetenschappelijk onderzoek. Politiek en wetenschap zijn dus eigenlijk niet zo heel gemakkelijk uit elkaar te houden. Als je dat weet, kan je ook aan de hand van sociaal-wetenschappelijk onderzoek en sociale theorie gaan laten zien hoe het ook anders kan. Bijvoorbeeld gelijker of waardiger. Faces of Science.